Dames en heren, vanuit het prachtige Asteria is dit de volgende aflevering van Venray in Bedrijf aan tafel. Ook vandaag ontvang ik 3 gasten hier aan deze tafel. 3 gasten die ons het een en ander gaan vertellen over hun bedrijf, hun onderneming. Later in het programma, zoals u dat van ons gewend bent, duiken we ook weer de lift in om te gaan kijken wie de elevator pitch verzorgt. Maar we beginnen met onze eerste gast en zij zit hier al klaar aan tafel en dat is Monique Litjes. En Monique is van De Mukkenstal, kinderdagverblijf De Mukkenstal. Welkom Monique. Dankjewel. Ja. Monique, ja, De Mukkenstal, kinderdagverblijf. Leg eens uit aan de kijkers die dat bedrijf nog niet kennen. Wat is dat? Wat doe jij? Nou, we hebben een kinderdagverblijf voor kinderen van 0 tot 12 jaar op de boerderij. Dus naast ons melkveebedrijf hebben wij een kinderdagverblijf gebouwd. En die combinatie is uniek. Dus de kinderen die zien alles wat er op het bedrijf gebeurt. En ons melkveebedrijf, dat is het bedrijf van jouw man en van jou? Ja, dat klopt. Ja. En we hebben dus ook een kalfje op het terrein. We hebben kippen, we hebben een pony en konijnen en kuikentjes. Dus de kinderen zien dat elke dag. En we hebben een grote buitenruimte waar ze gewoon vrij kunnen spelen. En dat is dus anders dan bij anderen. Heb je daar bewust voor gekozen? Voor een agrarisch kinderdagverblijf? Ja, ik denk niet dat je nu een kinderdagverblijf moet beginnen in deze tijd. Want er zijn er al voldoende. Ja. En dat loopt bij heel veel terug uit. Dus je moet wel iets anders doen dan wat de anderen doen. Dus we hebben ook bewust gekozen voor een agrarisch kinderdagverblijf. En ook omdat wij merken dat onze kinderen het natuurlijk hartstikke leuk hebben op de boerderij. En dat is ook wel heel fijn om dat andere kinderen mee te kunnen geven. Ja, want je zegt, je moet eigenlijk geen kinderdagverblijf beginnen. Maar jij hebt dat toch gedaan. Ja. Omdat het anders is. En dat merk jij ook nog steeds aan de aantallen? Krijg je nog steeds nieuwe aanmeldingen? Ja, het gaat gelukkig best goed. Dus eigenlijk wel heel goed. We hebben veel aanmeldingen, ook gewoon buitenleunen. Dus het is niet dat alleen maar Leunse kinderen naar ons toe komen. Ook heel veel uit Venray. Ik denk dat meer dan de helft van buitenleunen komt. Want waar is het precies gevestigd in Leunen? Net buiten de bebouwde kom, richting Castra. Richting Castra, en mensen die het willen vinden, die vinden dat, hè? Ja. Dus de ouders die rijden daar echt voor om. Ik denk dat bijna elke ouder om moet rijden en wel een ander kinderdagverblijf voorbij moet rijden om bij ons te komen. En hoeveel kinderen hebben we het dan over? Hoeveel kinderen vang jij wekelijks op? We hebben nu bijna 140 aanmeldingen. En er zijn natuurlijk wel kinderen die nog geboren moeten worden. Maar wekelijks... Dus voor de geboorte melden ze zich al aan bij jou? Ja, dat is overal wel. Dus, dat weet ik niet, Ik vraag het maar, hè. Ja. Behalve dat het een prachtig bedrijf is, heb je onlangs een prijs gewonnen met jouw jonge bedrijf. Je bent starter van het jaar geworden. Ja. Vertel daar eens kort wat over. Ja, ik had toen wij openden, was 4 maart 2013. En toen heb ik gelezen over die prijs waar je mee kon doen. Ja. Ik denk van, dat is leuk, ik ben starter, dus ik ga dat proberen. En toen mocht ik op gesprek komen en toen bleek dat ik starter van het kwartaal was geworden. Dus dat was wel heel mooi, want het was 13 maart 2013. Dus dat was echt 9 dagen nadat wij open waren. Toen was je al starter van het kwartaal? Ja. Nou, dat heb je snel gefixt, hè? En een goed jaar later, toen was starten van het jaar. En die heb ik gelukkig ook gewonnen. Dus, en wat moest je daarvoor doen? Een presentatie houden van 5 minuten. Wat heel moeilijk was om alles in 5 minuten samen te vatten. Maar uiteindelijk is het wel goed gelukt. En dat moest je doen ten overstaan van een vakkundige jury. Publiek. Het publiek, ja, dat vond ik wel lastig. Want ik denk, je weet niet wat zij willen zien. Dus, maar dat is gelukkig goed gekomen. Oké, je hebt de goede toon te pakken gehad. Hè? Nog even naar dat bedrijf van jou. Want hoe combineert zich dat nou eigenlijk? Leg mij dat eens uit, een melkveehoudersbedrijf en een kinderdagverblijf. Hoe ziet een dag bij jullie eruit? Het start eigenlijk hetzelfde als bij ieder ander kinderdagverblijf. De kinderen die worden bij ons gebracht. Daarna gaan ze gewoon een fruit eten en dat soort dingen. Dat is bij elk kinderdagverblijf allemaal hetzelfde. Maar daarna gaan we wel naar buiten. Ik denk wel dat wij gemiddeld wel veel meer naar buiten gaan. Ja. We hebben ook een grote ruimte, dus de kinderen amuseren zich daar ook prima. Dus ze gaan 1 tot 2 keer per dag gaan ze ook een rondje over stal lopen. Dus ze gaan ook langs de koeien die aan het afkalveren zijn. Dus ik denk dat ook heel veel kinderen nu intussen wel ook echt gezien hebben dat er een kalfje geboren is geworden. En ze weten ook waar de melk vandaan komt. En ze zien de koeien in de melkrobot staan. En dat vind ik wel heel waardevol dat ze dat zien. Ze gaan ook de eieren bij de kippen rapen en die eten ze dan vervolgens ook op. En dat soort dingen, dat is gewoon heel mooi. Klopt het ook dat ze zelfs buiten slapen tussen de middag? Ja, er zijn kinderen, vooral de babytjes, de peuters later niet meer, maar de baby's van 0 tot 2 jaar in ieder geval, die slapen in buitenbedjes. En dat is eigenlijk bij elk agrarisch kinderdagverblijf wat is aangesloten bij de vak, zoals wij dat ook zijn, die hebben dat. En wij hebben er nu op dit moment 2 en we willen er nog wel een paar bij.
En dan slapen de kinderen dus buiten. En vaak ook veel beter dan binnen. Ja, maar nog eventjes terug naar die combinatie met die melkveehouderij. Is het zo dat jouw man Paul wel eens bij jou meehelpt? Ja, hij gaat mee BSO-kinderen ophalen. En er zijn natuurlijk zat klusjes te doen. Waar ik hem heel vaak voor en andersom sta je ook wel eens in de stal? Ja, ik sta heel af en toe in de stal. Dat is echt maar heel weinig op zondag. Ja. En, dan slaapt hij uit? En, nee, dan net niet. Maar dus dan heb ik wel eens mee met de kalfjes. En de boekhouding van een melkveebedrijf en de mukkenstal, die doe ik. Oké, even naar de afronding. Je hebt bijna een open dag. Ja. Binnenkort. Wanneer is die? 14 juni, van 10 tot 4. 14 juni van 10 tot 4. Wat kunnen mensen die dag verwachten? Wat is er te beleven bij jou? Heel veel activiteiten, ook groene activiteiten zoals wij dat noemen. Die dus echt met de kalfjes, met de dieren te maken hebben, met natuurlijke materialen. Een speurtocht op stal. Het is ook een landelijke open dag. Dus andere kinderdagverblijven van de vak gaan ook open. IJsselstein zit er ook, zit de speelhoeve, die gaat die dag ook open. En een landelijke speurtocht, daar zit ook een prijs aan vast. En kinderen kunnen gewoon komen kijken. We hebben een paard met wagen waar de kindjes ritjes kunnen maken. Goed, dus alle ouders met jonge kinderen, kom kijken bij dat mooie bedrijf. Iedereen mag komen. En na kijken. starten van het jaar, de volgende stap, de Venrays Ondernemersprijzen Ja, weer. wie weet, ooit. Okay. Heel veel succes daarmee in ieder geval. Dankjewel. Mag ik jou hartelijk bedanken. Ja. Dames en heren, onze volgende gast hier aan tafel, geef hem een groot applaus. Hier is Rick Kellenaars van Reasons. Ja, Reasons, Rick, leg mij, maar leg vooral de Venrays kijkers eens uit. Wat is dat bedrijf? Wat doen jullie? Reasons, naam is eigenlijk wel staan van redenen. We hebben producten gezocht op een gegeven moment. Redenen om af te vallen, redenen om gezond te zijn. Vandaar reasons, reasons to be slim, reasons to be healthy, reasons to be active, reasons to be fit, reasons to be strong. We hebben echt een gekozen... Heel veel redenen in ieder geval om het Reasons te noemen. Dat was onze reden om het Reasons te noemen. Precies. We vonden een leuke toepassende naam. En verzin maar eens een bedrijfsnaam. Dat kan wel weer met een familienaam komen. Maar we wouden een keer iets anders, toch iets internationaals. Ambitie voor de toekomst. Vandaar ik zeg, vonden we bij toeval op de naam Reasons Daar kunnen we uitgekomen. het misschien dadelijk over hebben, over die ambitie. Maar waar zijn jullie gevestigd? Waar kunnen we jullie vinden? We zitten in Venray op Industriestrijd. Dus op het Industriestrijd hier in Venray. Ja, en jullie zijn een familiebedrijf, klopt dat? Ja. En hoe zie ik dat dan terug, dat jullie een familiebedrijf zijn? Nou, mijn vader die helpt nog af en toe mee, is met pensioen, maar die vindt het veel te leuk nog om mee te helpen. Ja. Daarna heb ik 2 zusters ook op kantoor. Ik heb nog een andere zuster, die heeft andere ambities, die wil niet in een familiebedrijf werken. En zo werken met een aantal medewerkers ook nog, zijn we iedere dag gewoon, gaan we iedere dag vol aan de bak om aan de weg te timmeren met onze producten. Ja, want die producten, dat zijn producten, hoe zou ik het zeggen, om af te vallen, zeg ik dat goed? Dat klopt, we zijn een aantal jaren begonnen als eerste in de wereld met een limonade om af te vallen, een frisdrank voor een optimale vetverbranding. Ja. Zijn we mee begonnen in april 2010 bij de Plus Venray. En die ontwikkelen jullie zelf, die producten? Ja, wij bedenken ontwikkelen producten zelf en we laten dat vervolgens produceren bij afvullers. We werken dan met een aantal afvullers samen, een aantal grondstofleveranciers die voor ons de producten maken. En zo zijn wij in 2010 begonnen met de dranken. Ja. Vandaar zijn we eigenlijk verder ontwikkeld naar afslankproducten, dieetproducten. En zo zijn we eigenlijk het assortiment continu aan het uitbreiden. Ja. En dat blijft maar doorgaan, dat uitbreiden. Dat klopt. Ja, en de reden dat je in deze branche gedoken bent, is dat ook iets persoonlijks? Vind je het heel erg belangrijk om met gewicht bezig te zijn? Was dat de reden om hierin te duiken? Nee, dus eigenlijk bij toeval zijn we erin gerold. En we hadden een goede drank ontwikkeld, eigenlijk vanuit de sportvoeding, et cetera. En mijn vader was sportman, zo is hij eigenlijk in dat verhaal gerold. Toch een beetje zo gekomen dan, hè? Ja. Klopt. En we hadden een goede frisdrank ontwikkeld voor een betere vetverbranding. Maar we hadden iemand die zei, die dronk die drank en die viel ook af zonder te sporten. En zo is eigenlijk van het een is het ander gekomen. Nou, dat klinkt bijna ideaal. Is het ook. Dat is het ook. Hey, sinds kort hebben jullie ook een nieuw product op de markt, want je zegt we ontwikkelen steeds meer. Dat is zwarte rijst, klopt dat? Dat klopt. En wat is er zo bijzonder aan zwarte rijst? Wij zijn de eerste in Europa ook die zwarte rijst importeren. We hebben ook het importeurschap voor heel Europa. Ja. Wat is bijzonder aan zwarte rijst? Zwarte rijst ten opzichte van bruine rijst, streepwitte rijst, er zitten veel meer antioxidanten in. Het is een veel voedzamere rijst, er zitten veel meer eiwitten in, veel meer vezels. Maar tegenover zit er veel minder suiker in bijvoorbeeld weer ten opzichte van gewone rijst.
Daarnaast zorgt het ook voor dat je een langer verzadigd gevoel hebt. Dus de nutritionele waarde, dus de voedingswaarde van de rijst, is gewoon vele malen beter als de witte rijst. Ja. En ik hoorde zelfs van Chris van der Munthoff dat het ook nog heel lekker was. Het heeft een veel vollere smaak als bijvoorbeeld een witte rijst. Ja. En het grote voordeel, zeg ik, als je een portie witte rijst hebt gehad, ja, witte rijst kun je blijven eten, terwijl als je de zwarte rijst eet, als je een goede portie hebt gehad, dan zit je gewoon de hele avond, je zit gewoon ook vol. En dat past ook weer mooi bij onze afslankproducten, met een goed verzadigd gevoel. Het is belangrijk dat je, als je op een gegeven moment ook afgevallen bent, dat je gewoon een goed eetpatroon hebt. En vandaar dat we ook op zoek zijn gegaan naar gezonde producten, reasons to be healthy. En vandaar zijn we continu op zoek naar nieuwe producten. Innovativiteit voor ons bedrijf is heel erg belangrijk. Wij zijn continu op zoek. Maar die zwarte rijst die heb je nu gevonden. Ja. En je zegt we blijven constant zoeken en zoeken. Zit er alweer na die zwarte rijst alweer iets nieuws aan te komen dan? Ja, want we hebben het leuke van die zwarte rijst is, we hebben nu ook we zijn bezig met het ontwikkelen van een macaroni, een spaghetti, et cetera, ook van die zwarte rijst, om zo het gamma compleet te maken. Ja. En zo kunnen we dus mensen niet alleen zwarte rijst bieden, maar we kunnen dus ook een zwarte macaroni bieden, een zwarte spaghetti, waardoor je een completer pakket krijgt. Ja. Hey, en jullie leveren aan een aantal grote supermarktketens, drogisterijen. Hebben jullie ook een eigen winkel? We hebben, nadat we natuurlijk een aantal grote landelijke supermarktketens en drogisterijen leveren, hebben we ook een eigen webshop. We hebben dus zowel www.betaalbaarafslanken.nl als www.reasons.nl. En ik moet zeggen, gelukkig loopt het erg goed. En we bieden gewoon hoogwaardige producten tegen de scherpste prijs. En je merkt gewoon, de consument kijkt tegenwoordig naar de kleintjes. En omdat wij kwalitatief hoogwaardige producten hebben tegen hele scherpe prijzen, loopt het gelukkig erg goed. En waar staat Reasons over 2 jaar? Wij zijn ontwikkeld tot nog een grotere landelijke speler met goede landelijke naamsbekendheid. Vandaar zijn we nu ook door aan het ontwikkelen naar de rest van Europa. En wij hopen in de toekomst gewoon een Europese speler te worden op gebied van gezonde voeding, dieetproducten, maar ook tegen een betaalbare prijs. Oké, en als jij die Europese speler bent geworden, dan kom je nog een keer terug in deze tafel. Ik hoop het. Goed zo, dankjewel. Oké, dankjewel. Merci. Tot ziens. Ja, dames en heren, dan is het nu weer tijd om te gaan kijken wie de zogenaamde elevator pitch gaat verzorgen. En daarvoor loop ik eventjes naar de lift. Gaat u mee? Hey, goedenavond. Hey Rob, En jij bent? Danny Kalen, goeiedag. Hi. Ja, Danny, welkom hier in de lift. Dat betekent één ding, dat jij de elevator pitch gaat verzorgen. Dat betekent dat jij 1 minuut de tijd krijgt om jouw bedrijf bekend te maken bij het fanreispubliek. Ga je gang, succes. Dankjewel. Mijn naam is Danny Kalen, commercieel manager bij Sportgigant BV. Wij zitten op de Kastrijseweg 2 in Oerlo. Nou, wat doen wij zoal? Wij hebben voetbalfanwinkel.nl, teamweerwinkel.nl. Ik zal even kort uitleggen wat het precies inhoudt. Voetbalfanwinkel.nl hebben we meer dan 55 verschillende BVO's, betaalvoetbalorganisaties binnen en buitenland, zoals Ajax, PSV, Feyenoord, maar ook Barcelona, Real Madrid. Meer dan 5.500 verschillende artikelen hebben allemaal op voorraad. Goed, bij ons voor 5 uur besteld is eigenlijk de volgende dag weer netjes in huis. Je moet eigenlijk denken van pyjamaatjes tot ballen, tot trainingspak, tot shirtjes. Nou, verzinnen maar, alles hebben we netjes op voorraad. Dus dat is, daarmee behoren wij tot een van de grootste van het land. Dan hebben we nog teamweerwinkel.nl. Teamweerwinkel.nl hebben we een uniek concept voor de sportverenigingen. Maakt niet uit welke sportverenigingen. En met onze doelstellingen om de sportvereniging te ontzorgen op zowel logistiek als financieel niveau. Uiteraard hebben wij ook alles voor het aanstaande WK. De oranje fanartikelen, de geluidsartikelen, maar ook het officiële shirtje, broekje, sokken, trainingspakken. Maar ook uiteraard van de wereldkampioenen Brazilië, Spanje en andere grote landen zoals Argentinië. U bent van hartelijk welkom bij ons in de showroom op de Kastrijseweg 2 te Oerlo. Ja, dankjewel Danny. Wij gaan snel terug naar onze derde gast aan tafel. Ja, en onze derde en laatste gast, dat is Edwin Hout, directeur-eigenaar van iClicker. Zeg ik dat zo goed, Edwin? Dat zeg je helemaal goed. Dames en heren, Edwin Hout. Welkom. Ja, iClicker, vertel, wat is dat voor een bedrijf? Wat doen jullie? iClicker is een nieuw concept, dienstverlening voor particuliere bedrijven aan huis in een ander jasje. Dus dat betekent dat wij maandag tot en met zondag diensten leveren aan particulieren en bedrijven
Buiten eigenlijk alle... Op het gebied van? Op het gebied van IT, computerondersteuning, automatisering. Ja, dus gewoon 7 dagen in de week, 7 altijd dagen, bereikbaar. ja. Als er iets met mijn computer is, dan kan ik jou bellen. E-Clicker. E-Clicker kan ik bellen, ja, jou niet persoonlijk. Nee. En waar zijn jullie te vinden? Wij zijn te vinden op Keizersveld. Ja. Daar hebben wij een kantoor. Maar de meeste mensen weten natuurlijk niet waar e-Clicker ligt, omdat wij bij de mensen thuiskomen. Mm-hmm. Want hoe gaat het dan? Stel mijn laptop die crasht, of zoals jullie het zeggen, de PC gaat dood. Ik bel e-Clicker op, Ja. en dan? Nou, in principe kijken wij altijd of de klant al een relatie is van ons. Want wij werken op basis van een servicecontract, serviceovereenkomst. Is die klant al bekend bij ons, dan wordt hij meteen op afstand geholpen. En kunnen wij daar niet meteen de oplossing bieden, dan komt er meteen een monteur En op naar. afstand geholpen is dat jullie de computer Wij nemen de overnemen? Ja, wij nemen de computer over. Dat Ja. gaat volledig veilig ook. De gebruiker geeft een code af aan een van onze werknemers. En die helpt de klant meteen on the spot. Hè. On the spot. On the spot. Dat is de term die Ja, daarbij on hoort, the spot. blijkbaar. Ja. Ja, nogmaals, je werkt op basis van abonnementen. Zeg ik dat goed? Is dat het Ja. goede woord? Ja. Ik heb geen abonnement bij jullie. En mijn computer gaat kapot. En dan? Kan ik dan toch bellen? Dan is het toch mogelijk om te bellen. Dan is er een mogelijkheid voor een eenmalige dienstverlening. Of op dat moment meteen een abonnement nemen. En wat is voor mij als klant het voordeel om een abonnement te nemen? Het voordeel om een abonnement te nemen is dat de prijzen heel erg laag zijn. Dus de instap is heel erg laag. En bij het nemen van een abonnement wordt ook een nulmeting gedaan. Ja. Dus wordt de computer meteen helemaal nagekeken. En wordt eigenlijk alles hersteld wat er op dat moment... misschien ogenschijnlijk voor de gebruiker wel in orde is, maar virussen, rootkits, mogelijkheden om op een computer in te breken, die zijn vaak aanwezig zonder dat een gebruiker het in de gaten heeft. Ja. Ik las dat jullie ook sinds kort de klanten van Luc IT hebben overgenomen, de Klopt, particuliere ja. klanten. Waarom die samenwerken? Waarom is dat? Nou, wij zijn natuurlijk goed in het bedienen van particulieren. Luc heeft zich toegespitst op zijn core business, zijn specifieke kennis en kunde. Wij hebben besloten om die particuliere klanten verder te voorzien met de extra dienstverlening van e-Clicker. Oké, en hebben jullie nog meer plannen om samen iets te gaan doen met dat bedrijf? Uiteraard gaan we samenwerking opzetten, ook op het zakelijke. Dus dat betekent dat we bepaalde pakketten naar elkaar toe zullen spelen. Ja. Ja, want we hadden het net heel erg over die particuliere markt, maar de zakelijke markt is voor jou ook erg interessant. Dat klopt. Wat doen jullie nog meer naast het verlenen van service? Nou, wij leveren natuurlijk allemaal nieuwe componenten, nieuwe producten. En het unieke daarvan is dus dat al onze producten gewoon inclusief levering en installatie aan huis worden aangeboden aan een klant. Ja. Dus het is niet meer kopen en niet kunnen installeren. Nee, het wordt gewoon volledig... En dat zit natuurlijk weer als dat voordeel van dat abonnement. Ja. En wat doen jullie eigenlijk om klanten te werven? Want jullie zijn nog een jong bedrijf, wanneer ben je gestart? Nou, e-Clicker is een onderdeel van een grotere organisatie en die bestaat al wat langer. Maar het e-Clicker concept bestaat sinds vorig jaar november. Ja, dat is nog heel vers dus. Heel vers nog, Ja. maar wel naar een aanloopperiode, naar een pilotperiode van ongeveer een half jaar, 3/4 jaar. En hoe gaat dat nu? Dat gaat hartstikke goed, ja. En wat doe je nogmaals, want dat was net de vraag, wat doe je om klanten te werven, nieuwe klanten? Wij adverteren natuurlijk wekelijks in de regionale bladen, de Pelemaas. Wij gaan binnenkort ook een spot lanceren via de kabelkrant. Ja. Dus die komt ook heel snel naar de mensen toe. Dus een echte tv-commercial? Een echte tv-commercial, Ja. Ja. Nou, dan zal het helemaal storm gaan lopen wellicht, zeker bij Pelemaas TV. Ja. Hey, en dan heb je Venray veroverd. Wat zijn dan de volgende plannen? Nou, e-Clicker is natuurlijk een concept waarbij wij proberen het anders te doen dan anderen. En het concept moet zich uitbreiden en uiteindelijk is de doelstelling om een volledig landelijke dekking te genereren. En wanneer wil je dat bereikt hebben? Nou, we willen dat natuurlijk heel snel bereikt hebben, maar realistisch gezien tussen de 2 en de 3, 4 jaar, zoiets. Dus over een jaar of 4 zit jij nog een keer bij mij aan tafel. Net als Rick Kellenaars, die heeft Europa veroverd en dan heb jij Nederland veroverd. Ja, dat klopt. Nou, dan veroveren we hier samen zo'n beetje West-Europa. Laten we dat afspreken. Goed zo, dankjewel. Graag gedaan.
Ja, en van al dat gebabbel hier aan tafel hebben wij enorme honger gekregen, zoals altijd. Dus ik vraag aan chefkok Hans, wat heb je dit keer voor ons gemaakt? Vandaag maak ik voor jullie een dorade filetje met asperges in panko gefrituurd, groene asperges, Hollandse garnalen en een kreeftensausje. Ik wens jullie een smakelijk eten. Dames en heren, heel hartelijk bedankt voor het kijken. Wilt u zelf ook een keer aanschuiven aan deze tafel? Neem dan contact op met de redactie van Pelamaas TV. Nogmaals bedankt voor het kijken en tot een volgende keer. En jullie ook bedankt.